Wat is dit? Dat is van de Holle. Hoe komt dat erin? Wat is het zaken? Wat hangt er, Gret? Springkussen. Gret springkussen. Is dit een kappeltje, jongens? Ja, zaken hier per week geleden een chillstekkers, jongen. Die wil je mijn chill eten. Is het nog aan welke kant zaken? Aan die kant. Ja. Goedemorgen. Een naaie dag. Een naaie vlog. Zaken maar, joh. Het verkleint en squallen. Wat is dit? Dat is van de Holle. Hoe komt dat erin? Perfect. En dan die erbij, denk ik. En wat is er dan goed? En dan... Yeah, cool toch? Wat is juffrouw en meester weer een jeetje west, hè? Juffrouw en meester daar toch? Ja. En de voetbal maar. Leuk. En Ildo gaat naar opa en Beppe in Burgum. En Mem zal even schreeuwen en even wat dingetjes doen. Dit werd ik net ontdekt met bandjes om je heen. En dan van een midje heb ik zaken weer uitskwallen. Want toen was vanmiddag voor de laatste keer trainen van me. Dan had je simmerstap daarna. Dan had je vreed nog een wedstrijd. BB Quick in Dokkum. Ja. En sneu nog een zeskamp. En dan is het van mij simmerstap van voetbal. Ja, maar mem zei nog, ik ken je een bordje. Of verwees ik maar naar open Beppe. Ja, maar dan was je net open Beppe. Dan had je trainen. Dus ook is net bord. Morgen is bordje. Maar mem zei dat ik naar open Beppe moest. Ja, nee. Ja, maar dat Ildo gaat naar opa en Beppe. En doe was van met die trainen. Yes. Yes. En dan kiest mooi weer bordje. Ja. Zullen we even vragen het Jesse bordje kennen? Ja. Ja, dat vragen we even. Zijn we naar school? Ja. Dobbelke. Dobbelke. Wat is dat zaken? Wat hangt er, Gret? Springkussen. Gret springkussen. En een soort baan waar je op al die oefeningjes aan kist. Wedstrijdje. Ja. Dit is leuk. Dit wordt wel een hele leuke dag. Ja. Ja. Zal ik die maar gauw in brengen? Ja. Zo schattig. Ik zal naar Burgum. Ildo laat lekker te koesten. En ik neem hem. En dan zit ik naar de beestjes daar. En waar ben je op visite? Ben je mooi op visite? De trailing. Wil je maar naar de geitjes? Hé, hey, kereltje. Zullen we naar de geitjes daar? Hey? Hallo. Hi. Gaan we naar de geitjes, joh? Die mag nog iets na. Die heet babygeitjes. Hi. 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 We gaan weer naar Famke. Geitjes? Ja. Ja. Joepie, joepie, joepie. Poes. Oh ja, er zitten bosjes. Zal ik bij de geitjes in? Kom maar. Kom maar. Daar is Poes. Nou, ze hebben we er zien in ieder geval, hè jongens? Kom maar. Kom maar, Jente. Waar zijn de jonge geitjes? Ik denk dat ze hier zijn, hè? Goedemorgen. Ja, je bent zwaar. Je bent zwaar. Die is mooi, zo is die gefloten. Mooi, hè? Kom maar. Kom maar bij. Dat is je poes met geitjes, hé. Die is wel lekker in het kamp. En had ze. Wat een gezellig hier. Een kamp vol. Mooi, hè? Jonge geitjes, hé. Je poes en een hondje. En we hebben de geitjes. We hebben de geitjes. Ben die echt net schattig, hé, Ilse? Ja. Mooi aan, hè? Ja, geitjes. Ja. Hallo. Studeer. Goeie. Ja. Oh ja. Kijk, het skepje. Ja. Zeg je maar doodje de geitjes? Zeg maar dodo. Dodo. Dodo geitjes. Tot de keer.
naar een koppeltje, jongens. Handje, kom een handje. Best aan het. Doei, camera. Doei, doei. Bom. Bom. Hey, boef. Doei, jongens. Tot hoor een keer. Nou, dat weer nog eens een leuke verrassing. Het zal me de trailing op verzitten. Maar nu zit ik toch echt even wat dwan. Meer even een nuttig meidje. Ik zal even mijn toneel bezig en mijn de muziek. En dan aanstaan nog even lekker van het Sintje genieten. Want het is wel heerlijk waar. Nou, ik begin even met het theaterstuk 2. Want we binnen repeteren. We gaan nu zo'n 6 keer repeteren ongeveer. En nu weer een scène en er komen een paar figuranten achter de schermen die moeten hier en daar wat roppen. Maar het is toch wel handig dat ik even een paar stekwoorden op papier zet. Dus dat zal ik even op papier zetten. En nou ja, zodat ze een beetje weten van wat kunnen we roppen en wat kunnen er zijn worden, dat het wel klopt in het stuk. Dus dat zit ik even doen. En daarna zit nog even zien als ik nog 10 ham vers te scrollen. En dan komt Ildo ook wel gast weer. Dus ik zal gauw aan de slag. Doei. Nou, het scrollen had klaar. Afina had je nog even niet met Lois. Jelkje lekker visje hellen. En inmiddels is Ildo weer om. Opa had er weer omgebracht. Dan kon ik mooi thuis voeden, dus dat ga ik krijgen die hem. En nu zullen we zaak uit squallen hellen. Nou, we zaak op, hè? Hoi, wie ben je het meester? En je meesters op op squallen. En toen gingen we echt disco. En ben van groep Zoon en Aard, die gingen dan boeten en die gingen dan de frossen en dan gingen die een wurden voor ons. En wat moest er dan? Dan moesten ze een wurd maken wat dat wie. Oh, een opdracht, zei ze maar. Ja, een opdracht, ja. En je hier in disco? Ja. Maar muziek is er. Ja. En wat hing je hem daarvoor in gasten? Dick Sprinkers. Dick Sprinkers, vet cool. Mooi man. Ja. En waar stierst toen nou op? Op een plankje. Zo jongens. Dat is handig. Eigenlijk is het van Lois en Famke, maar Ja. hoe wist nooit wel weer, als het koest er nooit mooi op, hè? Hoi. Ik zal zaak even naar voetbal brengen. Even een training. En naar orde van de training krijgt zaken zien Broekster Boys pakje, jongen. En dan maken we nog even om zakken, want je krijgt 1 per zakken per jaar gratis. Ja. Dus die zakken mag ik nog even ophangen. En dan maken we dan denk ik maar aan even passen en even chillen onder de meeste dingen. Hoe dat eruit zit. Maar het is heel nieuwsgierig hoe dat eruit zit. Hij is daar nooit door aan, hè? Want er weer een heel tijd geen wedstrijd. En vreet het zaken zien eerste wedstrijd. Jee! Fjouwer toernooi is dan. Dat is fjouwerbandjes en fjouwerbandjes. Oh. Dat is wel leuk, toch? Ja. Hij is nog wel zin om te trainen zaken of best wurg? Nee. Nee, net wurg? Nee. Er zit ergens een chillsticker. Ja, zaken hier per week alleen een chillstickers, joh. Die wil je maar even chill eten. Is het nog aan welke kant zaken? Aan die kant. Bij ons? Kuntje. Op het bordje van dan wat? Op het blauwe bordje zit een chillsticker. Ja, shit. Ja, maar we hebben net al gehoord. Een beetje omheen. Daarboven, hè? Ja. Chill. Die hier in de Sjoen, hè? Ja. Heb je toch zaken toch de eerste shit? Shit. Maar het is niet chill, want dat is een beetje hetzelfde logo, hè? Ja, die hier in de Summer Chill. Nou, jongen. Dikke tuut. Zo. Hey, volle willen leven, hè? Doei! Plangas, daar gaat het. Ik hier nog even een leuk gedichtje voor hem. Dus een gedichtje van Chits. En die gaat als volgt. Do bist mijn leerste, mijn vlees en bloed. En dan doch ik net altijd het correcte, mijn bedoeling is goed. Want ik ben maar een mem. En wist, mijn schat, een goede mem wezen somtieren, weet ik eens net eens hoe dat mat. Maar ik doe altijd mijn best. Dingelok stiert voorop. Ik zal er altijd voor wezen. Dat is mijn bandje, mijn pop. Mijn aandacht, mijn leefde, rekken sneeuwen kwijt. Want ik ben die mem. En dat is voor altijd. Een gedichtje en dat komt uit Heitemem. Die zoon een tenue krijgt voor de wedstrijd. En
En sokken ophalen, maar wat weer de zaken? Van allebei weer de maten daarnaast. De maten vinden het meer. Alleen nog 152. Nou, dat is wel heel groot, hè? Daar is wel in zwemmen. Dus je moet even wachten tot de pakjes komen. Dus we kunnen net zien hoe het staat. Jammer, de bammer. Hé jongens, we gaan aan lekker even douchen. Want het is een hitte dag en zaken het voetbal. Dus we gaan lekker douchen met z'n draaien. En dan zullen we zeggen... Voet zit een leuke vlog. Abonneren. Zet een blauw toekom heen. En via het net hetzelfde dan vind ik dan op